Op een Harkema nemen ze geen enkel risico. 2 duckouts binnen juist een beetje sloopt. Uit het inspectie in die dat ze net veilig wienen. En in Twiesel eenzelfde duckout als die het instwatten is, maar steenbluwen voor onderziek, maar is nou ik del helle. Er binnen enkele duckouts die het net in water binnen. Wij willen een enkel risico rennen. De aandacht is er nou zodanig op vestigen dat ik dat verstandig vond om alle duckouts te controleren. Dat baat ook in de omliggende gemeenten, dus in Noord-Eerst-Friesland, wat ik weet, wordt deze actie vrij breed dien. Op een soort plakken in Friesland worden extra controles dien. En zo binnen er in Bigelix Dokkum, De Pijn en Drachtste Compagnieën onveilige duckouts aantroffen, die het sloopt worden zullen. De Vereniging Sport en Gemeenten adviseert het gemeenten en sportverenigings extra te controleren. Het is zo dat, naar aanleiding van het slimme ongeluk, dat er natuurlijk nog extra alertheid is bij iedereen. En dat is op zich te juchten. En dan bereiker ik de Vereniging Sport en Gemeenten vragen daarover. Wij vinden het van belang dat gewoon wedstrijden plaatsvinden, duckouts binnen. Dat voordat die wedstrijden plaatsvinden, dat er een goede inspectie plaatsvindt, terug en de vereniging en de gemeente.